Sportclub Heerenveen had een nijteam in de eredivisie voor mensen met een behinding. Van harte welkom hier in de perskamer van het Abel Enstra Stadion. Een hele bijzondere ruimte van het stadion. En er staat dan ook wat bijzonders op het programma vandaag, want we gaan ons nieuwe team, ons nieuwe G-team vandaag presenteren. Dan wil ik de eerste speler naar voren roepen. Rinus Mollema. Hoe wie het om dit nou te doen? Ja, wel spannend, maar heel leuk om te doen. En ik ben nou wel blij. Volgende speler, dat had de buurman van Annelies Noppert kunnen zijn. Afkomstig uit van SC Joure, Kijmpe Boomstra. Hoor ik in de bed, kom maar bij. Kijmpe, wat hast du krijgt dien? Contract getekend. En hoe wie dat? Leuk. En wat verwacht je van dit seizoen? Want er zit nou bij een goede club. Wat gaat er gebeuren, denkst? Ik denk wel een paar paasjes naar de paasjes. En ik kan proberen wel niet. Ik ga gewoon proberen ook van voor bij de bal af te pakken. Ik ga het proberen. En wat gaat er nou gebeuren? Ik mag spelen bij SC Heerenveen. En wat is die positie en wat gaat je daar precies doen? Keepen en ik ga op die bal naar die bal toe. Noah, wat hast du er in je hand? Kist het te zien laten? Het contract. Hoe wie het? Leuk. Want wat moest ze precies doen? Handtekeningen zetten en vragen beantwoorden. En nou heeft u dus een contract. Waar heeft u nou een contract bij en wat geeft u aan zijn doen? Voetbal je bij de bijzondere eredivisie van Heerenveen. Weet niet zeker dat ik ga scoren. Bij jou heb ik 0 keer gescoord. Maar hier weet ik niet. En bij welke club spelen ze nou? SRV. En hoe cool is dat? Heel cool.